wat mij terugsleept, hebt Hewitt. En nu is hij een man. Waar je dit geweldige spandoek. En alle hoeden en krachten van het Edinburgh Dog in Kettle waar ik Hewitt voordraagd heb. En vanzelf, ik mijn zuster. Hilda, heel belangrijk. En dan gaan we lekker naar ons sportje. Het is een hele prachtige dag. Deze man staat achter de bar. Hallo, ik ben Frans Kingma en ik heb hier de slachtenmarathon rond. Maar het was een fantastische tocht, mooi, lekker weer te paarden, lekker door de drekbaggerie. Nou, en we winnen ook een mooie tijd, man. Nou, wat wil je nou nog meer? Doei! Het was geweldig! Ik ben Rix de Jong en ik werk hier Hewitt als maaiwerker, als vrijwilliger. We hebben een prachtige tocht gehad en we zijn heel goed binnengekomen met het eerste blaren. Ik ben Jabber de Rood, ik ben hier en ik kom hier om als vrijwilliger om straks bier te tappen voor de renners die de hele dag kunnen hebben. Dat weet. We hebben hier een kar gebouwd met een bank erop, daar heb je film op zoen. En daar is een heel braaf hoesje. En wat mooi. Nou, ik ben Harry en ik ben cateringmedewerker voor de Slachtenmarathon. Die één keer in de vier jaar de finish in Oosterbier maakt. Dank u. Mooi waar. Alles goed. Hallo, proost. We hebben hem weer. De vierde keer. Het was weer geweldig. Behalve één stukje. Wat een klote stuk. Midden in de drek allemaal. Maar helaas, wij zijn er. Voor de 13.000 mensen achter ons is het een probleem. Proost. Goeiedag. Ik ben Freke van wat ik van de slachtentocht. Het was het vloer reuze mij. Die een mooie tocht. Waarbij bij een onderwijs, maar het, dat jij er ook bij. En dat het zijn eigen charmes. Wij achlem zinnen. Een soort culturele activiteiten. Dat hier weer astronauts. Heel mooi. En ik heb nog nooit zo vlug rond als deze keer. Want we hebben de wind in de reg. Dat was het. Dag. Nou, hallo, wij zijn binnen. Het was super. En nou, lang leven het bier. Wat heb je nou gezegd? Ja, ik had het vast even rond. En ik moet zeggen, een geweldige organisatie. En een bult enthousiaste meisje, bult kunst en zo wat hinnen. Alleen dat ik hier laatst naar wat last van de nekken. Maar ja, ik ga hem toch vlak aan de kant. Zij is oerkes. Het was een hartstikke mooie dag. In het begin wat treinwater. Minder dikjes, maar voel me net al. Oh ja, oh jere. Goeie, zoon en kleindochter die hebben we hier rond en die hebben we in zoon ongeveer rond, dus het is boer best gone. Ja, hartstikke mooi hier op het trein van de slachten. Wat een waar, wat een meisje, goed georganiseerd. Geniet je. Oh. Nou, goeie meetje. Die ben ik lekker finishen met de slachten. Ik ga een geweldige tocht van mijn vijfde herinner, maat. Jeltje, die dan wel. Nou, ik ga weer als van harte. Ik ga als lidjager. En ik zou zeggen, of jou hier maar weg. Maar is ook, waar de wien in de rij. We komen hier alleen. Nou, wat zie je? Ja, Jutsel en Jeltje, u dan wel. Mooi dagje voor de wien en ook voor de wien. Doei! Nou, wat mij er toch in de sleep heeft, is de geweldige sfeer. En het is kitterende mooie waar, mij al de Rijn van de Morgen. Dus ik kon het beter, super mooie dag. Ik ging kilometer traind en lekker om poten. Fijne dag alweer. Goeie. Ik heb haar man betiet mijn vrouw naar Raad gebracht met de auto. En tuut en eruit. En toen ben ik weer rondgereden. Naar Hoes, naar Lauwen. En toen kwam ik tijdens kort gezet met even eten. Toen ben ik op fiets gestapt. En toen kwam ik bij de slachter bij Littenser Worden, bij Bommels. En daar heb ik de vrouw even wat ommoedigen, want mijn paken is dus. Ik ben weer rondgefietst, even thuis geweest, even met hondje eruit. Ik ben bij de Duitsers jongen. En toen ben ik hier naar Rieden. En nu heb ik mijn vrouw een roos gebracht. Want ze is een geweldige aankom. Een geweldige vrouw. Nou, dat weer. Zo goed. Ik heb vandaag een fijne dag gehad. Geen bladen, helemaal geen pijn. Heb ik gehaald, dus.
Ja, het gaat oor, het zal heven. We zijn al mooi wat los en het gaat als een trein. We zijn tegen blij dat er 60 mensen binnen. En wat u zien gaat, kunnen dan rustig een paar oortjes wat trok in. Wij ben je dat vannacht te horen. Wij hopen voor je mee. Maar het is er een mooie, schitterende, fijne, leuke dag van. Dankjewel, Esther Weerum, Joert. Nou, ik ben hier omdat er hier binnenkomt van de slachtermarathon. Nou, dat is super. Het wij Joert, prachtig mooi. En al die mensen langs de kant, geweldig. Dankjewel. Ik ben Fred Bouma uit Gautum en ik vond het een hele heerlijke, relaxte dag vandaag. Mooi weer, lekker windje in de rug. Ja, wat wil je nog meer? En lekker genieten. Heerlijke mensen om me heen. Groetjes, doei! Hallo Eva Henny, wat een superleuke tocht hoor. Helemaal geen water in, achterlijk droom. Hoi! Nou, ik heb een prachtige dag hoor. Het is hartstikke een lekker roem. Ook super, ondanks dat ik net zo volle traint hier. Mooi waar, meer waar. Nou, goed jou er man. En daarnaast ging ik even naar de autocross. Meer weet ik net te vertellen. Nou, ik vond het vandaag het begin een beetje moeilijk met de regen. Maar ja, naderhand werd het beter. Er kwamen wat luchtveren in de lucht. En toen dacht ik van bij Reehoes. Het weer komt eraan en toen hebben we hartstikke fijn gelopen. Want het was fantastisch loopweer eigenlijk. En ik heb heerlijk gelopen. En eigenlijk geen blaren voel ik. Dus dat was eigenlijk het einde en dat wilde ik zeggen. En ik bedank eigenlijk de slachterfamilie en alle vrijwilligers voor de fantastische tocht. Hallo, ik ben Boukje. Ik heb de keer van de tweede keer morgen. Ik ben 4 vragen voor het doof en we hebben een fantastische dag gehad. Volop cultuur, muziek, al je meisjes aan de kant. Het koor net super. En nou die oor komt, dus ik nog geweldig. Bedankt voor de gezellige dag en tot de hoogte jou weer. Ja, haar goeie. Nou, wie geweldig, die slachtermarathon. Ik had genieerd het wie ja. Een hele dag voor mijn act, mijn mensen bij de Diekdel en nou, prachtig waar. Lokker had Piet hem een beetje gezind en het waar prachtig. En ja, alle mensen dicht gezellig. En nou, de hele dag fris praat. Ja, dankzij mijn t-shirt. Hey, zo, we zijn bij de slachter, hè? Hij krijgt spelen met de voortjes. Zo, dus weer leuk en gezellig en dan ga je dingen weer doen.